Uw auto heeft verstelbare dakdragers die in de lengte of breedte kunt plaatsen afhankelijk van wat u wilt vervoeren. Haal eerst de meegeleverde sleutel uit het handschoenenvak. Maak deze kappen los en zet ze in de verticale stand. Draai de bouten los met uw sleutel. Til de dakdragers op en zet ze dwars. Plaats de dakdragers met de geprofileerde kant naar voren om de luchtweerstand te verminderen. Draai de bouten aan met uw sleutel om de dakdragers vast te zetten en klik de kappen weer dicht. Doe hetzelfde om de dakdragers in de lengte te plaatsen. Denk eraan dat de dakdragers niet uitwisselbaar zijn als ze in de lengte staan. Als u de dakdragers niet gebruikt terwijl ze dwars staan, is het beter om ze in de lengte te zetten om de luchtweerstand en dus het brandstofverbruik van uw auto te verlagen. Vergeet tenslotte niet dat u nooit een wasstraat inrijdt terwijl de dakdragers nog dwars staan.